Joekskapel Needem aan te huren heeft met Nappes op de Proms 2 keer Beer de Woers uitverkocht. Nappes op de Proms vond zaterdagavond en zondagmiddag plaats. Zoals gebruikelijk traden tal van Venloze artiesten op. Schaap Peetjes, Hai Peters en Kees Rullens zijn enkele van de namen die acte de présence gaven. Het ruim 4 uur durende programma was een aaneenschakeling van traditionele vastelovensleedjes, zoveel mogelijk door de originele artiesten gebracht. Komende woensdag is in het programma Vastelovend in Venlo een uitgebreid verslag te zien van Nappes op de Proms. Needem aan te huren is een actieve Joekskapel die neven muziek maken ook de 2 jaar Nappes op de Proms organiseert. Dit tweedaagse muziek wordt dit jaar ook ruimte gemaakt voor het project 33, het stokpeertje van Needem aan te huren van het afgelopen jaar. Ja, het was een waanzinnige aansluiting. Het was de grand finale van het project eigenlijk. We hebben er zelf heel veel lol aan beleefd. En we waren eigenlijk verrast wie goed het ging en wie moeilijk het was bij deze aansluiting. Dus we zijn er erg tevreden. Vorig jaar, net na de Vastelovend, is Joep met het idee gekomen om het te gaan doen. En er is een ganz streng aanvraag gekomen met repeteren, met de videoclip opnemen, de studio ingaan. En de laatste paar maanden zijn echt de optredens gedaan. En we hebben heel veel gestolen, hartstikke leuk. De kaarten voor Nappes op de Proms waren ook dit jaar niet aan te slijpen. Er is volop aandacht voor decennia van vastelovensleedjes en de originele zengers ervan. De reacties in het publiek laten zich dan ook gemakkelijk rooien. Het is gewoon allemaal leuk. Ik zie wel al de liedjes, maar ik ken ze bijna allemaal. Het is hartstikke gezellig. Heb je ook favoriete nummer al gehuurd vanmiddag? Ja, dit zijn allemaal favoriete nummers. Ja, al de nummers zijn allemaal favorieten. Geniet er nog van? Ja, geweldig, heerlijk is het. Fantastisch. Ik heb daar eigenlijk geen mooiere uitdrukking voor. Dit is ja, sowieso uniek, dit idee van nu af. Ik vind het geweldig. Natuurlijk zien sommige zangers of zangeressen bij Nappes al op leeftijd. Toch is de energie nog altijd volop aanwezig. De mensen waren enthousiast. Hartstikke leuk. Meezingend ook. Elk liedje wat er gezongen wordt. En ik ga ervan uit dat het nou vanmiddag hetzelfde is. Het is vandaag nog drukker, terwijl het gisteren al zo hartstikke druk was. Maar vandaag is het nog drukker. Ik weet niet wie zijn de mensen op de plaats in de zaal. Maar het zal weer een geweldige middag worden. En daar hoop ik mijn steentje en beter dragen. Dus. Wat ga je zingen vanmiddag? Ik ga vanmiddag zingen Vastelovend in Venlo, al monden van te vuren, wordt te lang en breed gevolgd. De Venlo, de voertje de jongens en jongens zien er van de bal en gewoon Vastelovend zullen we van hier de duurste dood, de rotter naar de zaal, de nieuwe mensen komen, dan is het net de bal. Wat maakt dit project, hey, Nappes op de Proms, wat maakt het zo bijzonder? Ja, het is een gezellige lokaliteit. Als er wat te doen is, via de media bekendgemaakt of televisie, dan is het heel altijd hartstikke druk. Dus dat is een teken dat de lokaliteit zich door verleent om zoiets te brengen voor de mensen. Hè. En de mensen, ja, dan kan ze dan weer niks als blije mensen die ze juist. Nou is het wel zo, muziek en zang. Dat is het fijnste wat er is als het in een mens zit en je beoefent een van die twee, oftewel de muziek en de zang, dan is dat een ganz andere mens, ook met praten zo. Hè. Ik weet het niet, dat heb ik tamelijk altijd.